Geweldig. Tierentankmeesken. Tierentank dat je hem weer jongen naar de Friese vlogger. Ah jongen, Mind Up man. Shout out naar de Mind Up busje daar. Die staat hier in de hand naar me omheen. Code geel hè, is het. De code geel is echt nog weer eens verlengd zelfs. Het is zakleid hier hè. Het is als shippen. Shipperleid. Maar daar kun je net meer de straat op. Daar komt het wel. Nou ja, het is dus code geel. Want het blootje hield hij wel wat snijden hier hè. De sneeuw wil me net ophouden. Maar goed, het is dan prachtig mooi. Hallo. Hoi. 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 Wat heb je voor lekker? Wat is dat? Een Colaatje. een colaatje? Ja, een lekker colaatje. Dat is hartstikke koud toch? Ja, het is steenkoud. Ook aan de handen zo. Waar komen wij nu op dan? Ik heb een YouTube kanaal, de Friese Vlogger heet dat. Friese vlogger? Ja, Ik herkende je al. Oh ja? Hi. Dat kent mij wel even zien. Dat gaan we even kijken. Dat Ja, geef heel je goed. zin. Dat geef je even Ja, zin. je moet even zien. Oh, dat praat ik al Fries. Ik praat Fries. Ja, hartstikke Ik ben goed. Friese vlogger, hè? Ja, heel goed. Wat, is ik een Friese Vlogger? Nee, ik Is niet. het een rivaal? Is het een concurrent? Nee, ik ben geen concurrent, hè? Nee. Ik ben Maar doe geen toch even concurrent. een colaatje. Ja, wel lekker, maar wel koud aan de hand. Is ook precies net lekker wat warms, Dus- wat warms houden. Ja, maar je beter een bakje thee kunnen nemen. Ja. Je Ja. bent beter nou. Dan nog succes met het vlaggen. Ik Ja, zet de dankjewel. vlag even bezinnen. Ja, is goed. Wanneer Hey, komt die wat online? zeg- ja, je hoort even een beetje. Oké. Ja? Dat zijn we even zin. Oké, fijne dag hè. Ja, Hoi. Hoi. Oh, ja, ik moest er nou denken om een cola te drinken. Maar goed. Als je toast staat, dan maakt het soms wat hè. Ja, dit ben moffen. Ik ga horen moffen horen die. Dit ben moffen. Die ken ik eventueel vodja. Dit ben vodja moffen. Zogenaamde ja, moffen die het vodja kerst. Ik had er 2 peer van. De oren zit bij mij in de boezen. Dus mocht ik nou nog een persoon zien komen die er wat nou ja, plomp verloren bij zit, dan ken ik het bij moffen vodja. Want ik ben eigenlijk, ja, ik ben wat oudere moffen. Ik ben een, ja, soms jongens ben net heel versleten of zo. Ik ben net dat ik denk van, zulke dikke ouddankers, dat je er niet meer kennen. En uiteindelijk, wat is het doel van moffen? Dat je er warme handen van krijgt. Ik wil trouwens steeds zo weinig, maar echt, meestal ga ik me echt moffen doen. Misschien met moffen ook wel de mode, hè? Dat kan natuurlijk ook nou weer. Hè? Dat een soort van, nou, dat geen trend is om moffen doen te houden. Hoi. Misschien moet ik toch eens even niet vragen hoe dat zit, want andere een keer als eens met moffen dan laat iedereen weer achter me regen om uit. Van hé, je had moffen doen, wat een domme kloot. Dat is lang de mode moffen. Wat is dit joh? Wat is dit nou dan? Oké, die had wel iets langer zitten denk ik. Even hier, maar even ken je nog een fluitje? Heel goed, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Maak je wel vreemd? I'm from Dominican Republic. Oh, but gloves. Do you have gloves? I don't need it. You don't need it. No, it's hot. You have hot hands. Yeah. Always. It's hot. Oh. I don't need that. Nee. Okay, bye bye. Bye bye. Doei. Hoi. Simon had niks met moorden te krijgen. Hij had gewoon bastes de hand. Prachtig, hè? Oh. Je stond het er al. De vorige keer, toen Tom Jin kwam, zit het bij het Gouverneursplein. Dus die kan ik maar weer even. Even zien dat het er weer is. De vorige keer dat ik Tom Jin kwam, toen zie je het natuurlijk hier. Hè? Goeie. Roem je de boel even op? Neem de bol even op, ja. Ja. Maar ik zie je, had je geen moffen doen? Had je ook geen koude hand? Ja, maar we waren we straks wel weer op. Oh, oké, we gaan naar de binnen daar. Ja. Ja, nee, dan snap ik het. Oh, lijkt wel een kriesbeempje ook. Daar is er nog. Weet je wat, je hebt er dus niet trouwens. Is het? Ongelooflijk. Zit je inmiddels wel troa. Tom is hier in ieder geval net te vinden. Dus die moffen die ging in het.
Het kwijtraadje nu hem in elk geval. Hallo? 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 Hallo, hey, ik ben op zoek naar Tom. Weet je waar hij is? Als het goed is zit hij in Eyenplein, denk ik. Wat zei je? Eyenplein, denk ik, bij André Andringa. Andere Anjerplein? Waar is dat? Dat is bij Anjerplein. Ja, Eyen, ja. Oké. Ja? Ja, ga ik even kijken. Dankjewel. Ja. Hoi. Anjerplein. Ja, dit noemen belde natuurlijk laatst toen ik met Tom aan het praten ben. Dus ik denk van ik zal eens even jaren. Anjerplein blijkbaar. Nou ja, dat is gewoon in Bulgaar. Ik ging gewoon even heel rennen. Geweldig. Hey, jongens. Nou, dan kan het beter gooien, hè dan. Kom op, beter, jong. Kom op, gooi, bliksem. Beter gooien, jong. Ik heb je toch wel een rijtje, potverdorie. We waren de vorige keer ook al. Wat zei je? We waren de vorige keer hier ook al. Oh, oké. Toen was hij zo'n knol. Wat zei je? Ja, Enzo Knol, hè? Ja, Enzo Knol, hè? Ja, dat was hier. Ja. Ja, dat was leuk. Ja, dat is niet helemaal gevecht, jongens. Ja, kijk maar. Oh, sure. Wat een inschepje, joh. Ja, nou, nu moeten we de trui halen. Oh, oké. Nou, kwart sneeuwbalgevecht dit. Ja, dus is nog een flink in gooien, nou? Ja. Ja, ik word nog zien, hè? Kom op. Geweldig. Ik ben de hele stad doorwest. Kam oorlog zacht. Maar Tom net fine kent. Net fine kent, net fine kent, net fine kent. Tom net fine kent. Net fine kent, net fine kent, net fine kent. En nou ha ik een peermoffen in mijn boes. In mijn boes, in mijn boes, in mijn boes. Want ik had Tom net fine kent. Geweldig.